We zijn vandaag dus uitgedaagd door Kai en Kai om dit parcours af te leggen en om te kijken of wij hun kunnen verslaan. Hey, Iris en Niels, als je denkt dat je onder mijn tijd kan komen, dan zou ik zeggen, kom maar hier naartoe en laat het maar zien. Kom op, Kai! En deze uitdaging laten we natuurlijk niet aan ons voorbij gaan. Maar ja, we zijn bold, dus we moeten dit winnen. En dat moeten we doen binnen de 10 minuten 40. Dus het wordt een pittige. Ja, dat gaat heel lastig worden. Deze guys, ja. Oh, kijk. Oh. Bold and the Beautiful. Deze. Deze Kai en Kai. Nee, maar deze Kai en Kai kunnen wij wel aan, toch? Wij dachten Kai Nambiar en Kai van der Voort. Oh, die groeten. Hebben ze heel de weg over nagedacht. Ja. En we dachten, maar, die kunnen we niet hebben, maar jullie. Ja, maar Concentrate Bolt staat bekend om de humor, hè, Kai? Ja, zeker. Dat ze dat niet JJ sturen, dat ze dat niet sturen. Die eeuwige dikke student. Ja, ik hoop dat je een beetje conditie hebt vandaag. Ja, dat is zeker. Maar wij hebben hier een parcours gedaan en dat is, ja, dat is moordlustig. Dat is heftig, pittig. Ik hoor iets van de Veva. Wat is de Veva? Dat kan jij het beste uitleggen. Veiligheid en vakmanschapopleiding. Juist. Okay. En op uitnodiging van hun zijn we hier vandaag. Okay. Jullie gaan een parcours doen, want jullie doen het tof met het kanaal. En omdat jullie het absoluut niet alleen kunnen vandaag, hebben wij wat VEVA-studenten voor jullie opgetrommeld. Jullie gaan helpen. Ga je lekker omkleden, kom op. Chop. En gelijk marcheren, hè? Ja, waarom wij Bolt hebben uitgedaagd? Nou, we hadden ook een stuk te veel uitgedaagd, want die zijn ook wel extreem, maar die waren te duur. Dus daarom dachten we, nou, alternatief, slap alternatief, Bolt. Ja, en ze hebben een kanaal waarin ze gewoon heel tof doen. Met, wij trainen onszelf niet en doen wel hele heftige sporten en dat halen we dan allemaal. En wow. Goedemiddag. Goedendag. Welkom hier. We zijn op uitnodiging hier van de VEVA, Veilig en Vakmanschap. Ja. Wat gaan we vandaag doen? Gaan we hier een parcours doen. Ondertussen kom je wat kisten tegen, munitiekisten noemen wij dat. Daar zitten opdrachten in. Ja. Zoals jullie hier achter ons staan hier mensen van de VEVA en zij helpen je erbij. Een stukje teamwork komt er gelijk bij kijken. Ga je denk je de tijd voor hem te verslaan? Ja, ik weet niet in hoeverre zij hebben vals gespeeld. Volgens mij hebben zij wel een beetje gesmokkeld. Nee, we hebben helemaal niet vals. Nul. Nou, we hoorden iets met de aansteker. Ja. Nee, ja, kijk, vals spelen dat is echt iets voor Kai. En ik wil gewoon alleen maar eerlijk winnen. Dus ook bij het vuurmaken heb ik het gewoon allemaal eerlijk gedaan. Wow. Nou, wij gaan het in ieder geval echt doen. Yes. Gewoon de real deal, zoals Bolt het doet. Laten we sowieso voorop stellen dat wij een team zijn. En ik denk dat Kai en Kai gewoon allebei bam maar gewoon gingen. En ik denk dat wij elkaar echt gaan helpen. Ja, ik denk dat zij het woord ego echt naar een nieuw level brengen. Ja. Op 3. 2, 1, go! Ja! Oké, sorry. Gaat goed? Ja? Kom maar. Springen. Oké. Niet te veel hopen. Opdracht 1, kist openmaken. Ja, maar volgens mij hadden ze dat kistje ook gesaboteerd, dat eerste kistje. Ja. Want die kregen we niet open. Ja. Nee. Ja, nee hoor. Nee, zeker niet. Gebruik nou die blaadjes. Aan, die blaadjes zitten niet voor niks in. Ja, er zit kerosine op die blaadjes, jongens. We zaten te kloten en toen het vuur maken. Nou, uiteindelijk lukte dat dus. Ja, hij staat in de fik. Kijk. Ze lopen echt in je oor te blaren. Ja. Met beukennootjes te gooien. En dat is gewoon heel irritant. Kom op. Hop. Maken. Oh, ja. Gezien? Okay. Ja, ik heb het gezien. Wacht. Je kunt hem het beste op de grond doen. Ja, heel goed. Ik vond het touw even lastig. Dat ging me iets te snel. Oh, deze moet nu hier onderdoor. Yes. Goeie uitleg. En dan? Zo. Goeie uitleg. Hier achterdoor. Zo. Volgens mij heb ik hem. Andersom. Nee, nee, ja, dit is hem. Dit is hem niet. Dit is een galler. Dit is echt, wat ben jij nou aan het maken, man? Wat is dit? Dit is hem. Dit is hem ook. Yes, hij heeft hem wel. Oké. Hij lukt terug. Hij heeft hem wel. Ik vond het chaos. En weet je, je hebt het van die kleutertjes in je oor blaren. Het is alsof je op een kleine nichtje moet passen. Kom op. Ja, teamwork. Help er dan, Niels. Oh, Niels. Wel de egoïst ook, hè. Vreselijk. Hier overheen, hè. Kom op. Hey, jongen. Kijk uit hier.
verkeerd. Er zitten ook gedeeltes in waar je door die... Weet je nog dat stukje daar waar je door die gleuf heen moet? Ja. Dat is vierkant. Maar ja. Ik denk dat Niels' hoofd daar precies tussen blijft zitten. Ja, echt hè? Pas niet. Dat moet heel precies moet dat gebeuren. Go break! Hier onderdoor. Nou, we moesten eerst over die paal heen en ik weet niet of jullie dat beeld hebben gezien, maar ik ging er overheen en ik maakte een soort van zwiep dat ik bijna op mijn bek ging. Ja, jij deed inderdaad even een andere oefening. Ja, maar alles ging iets meer... De Epke Zonderland deed jij. Fietsie, jongen. Kom op. Er onderdoor. Ja, oké. Ja, maar eerst de riem. Eerst hoog, toch? Ja. Dat houten been van mij ging goed. Ja, die ging heel goed. Die ging heel soepel. Teamwork. Ik pakte gelijk die tak en jij er gelijk omheen. Was oké, let's go. Ga de riem vast. Springen, steeds. Top. Oké, springen. Hier overheen? Ja, hier overheen. Rechtdoor. Hier overheen. Oké, lekker. Gooi de boel weg. Ja, goed zo. Wat doen? Gaan later naar de eerste en tweede ring door je. Eerste, kom op. Ah. Ik denk dat ik nitraat, of nitraat. Niet gaat gooien. Granaat werpen vond ik absoluut de moeilijkste. Ah, 10 seconden aftrek. Zit erin, toch? Nee. Ja. Nee, die daar. Ah, de achter verder. Meer. Nee. Oh, ze gaan er allemaal. Oh, jongens. Jezus, Iris, wat is dit voor kippenkrant? Ja, je gooit hem in je eigen woonkamer hier. Kut, sorry. Kijk, ja, die is erin. Yes. Eentje. Maar uiteindelijk is die wel gelukt. Nu stoppen. Alles opnieuw oppakken. Ja, let's go. Ja, is het. Let's go. Okay. Over de muur rijden! Eroverheen, over die muur! De putten! Lekker. De putten! Ja, hangen! 3 keer optrekken! Kom op, talent! Oh, de enkel! En nu, optillen! Kom op! Ik ga eerst! Nee, de kant! Nou, eigenlijk gaan alle opdrachten best wel goed. Ga gaan opladen voor je smartphone. Deze hier? Nou ja, heel goed idee. Wat wil je hiermee? Maar we moeten even opladen. Okay. Het kistje hier. Er ligt nog wat in, hè? Nou, dat is een sleutel. Ik probeer eens te pakken, sleutel. Oh, ja. 9 minuten! Oh, 9 minuten! 9 minuten, ik ga gas geven, mensen. Kom op! Sleutel ook het dingetje aan tikken. Oké, doe even een tikje. Deze moet daar goed staan. Okay. Je moet ook niet zo trillen, joh. En dan maak je door. Iemand een biertje voor Niels! Hij is aan het trillen! Afkeeksverschijnselen. Ja, stop! Kom door! Oké. Hier overheen! Over de ladder! Alles geven! Kijk eens! Het is een minuut! Alles geven, kom op! Hotza! Alles! Lok door! Aan de achtbaan! En de mond erdoor! Perfect! Hier is lekker! Kom op, Rusje! Kom op, Iris! 10-40! Ja! 10-40! Het is gelijk spel. Het is niet normaal. Uiteindelijk, hè, de tijd was allebei precies 10 minuut 40. Exact hetzelfde. Krankzinnig. Ongekend. Ongekend. Maar als we kijken naar het eerlijk zijn, hè, en tegen zijn voor jezelf, maar ook naar elkaar toe. Toch best wel vals speelt aan jullie kant. Hier overheen? Okay. Oh ja, daar langs, hè? Ja, toch. Dus eindelijk de winnaar zijn jullie. Yes! Zonder op, man. Boom! We zijn de winnaars. Ik heb Johnny Vos gespeeld. Gefeliciteerd, hoor. Maar hij wel, dus hij heeft het voor mij vannacht. Nee, maar ik weet gewoon hoe het zit, jongens. Ik heb gewoon die 6 minuten en ben prima. En maar doorklagen, hè? En gewoon niet even gefeliciteerd. Ook niet even felicitaties weggeven aan ons. Jullie stonden op het punt van huilen, jongen. Kom maar. Dankjewel. Goed gedaan, hoor. Ja. Zonder jullie hulp was het niet gelukt. Ja, bedankt, jongens. Ja, top. Graag gedaan. Heb ik het met je oké gedaan? Ja, absoluut. Top, hè. Bedankt, hè. Het is wel eerlijk. Nee. Zijn jullie zelf ook geïnteresseerd in de VEVA-opleiding? Of denken jullie onze tijd te kunnen verslaan? Dan moet je even naar VEVA.nl gaan. Ja, en wil je natuurlijk hun video zien om te kijken hoe deze jongens vals speelden? Ga dan even naar Concentrate. Dan kun je zien hoe een echte krijger dit parcours aflegt. Toen de doking.